seconds. T3, prepare for start. Gerard van der Schaar stiert maar zijn team al jaren aan de top van het Wraad Zinnenboord racen. Ze willen maar één ding, de vlugste wezen. Ik in 2018, het jaar waarin Ljouwert het culturele haardstad van Europa is. Maar de reuzen van Royal Deluxe als een van de hoogtepunten. Er waren dit jaar ik grote stappen zet maar de Elfwegentocht. Dat is doel hier om te beschermen hoeveel inwoners van Friesland haar 2 weken lang fossielvrij verplaatsen konden. Goed werk, Top Dutch. Bo de Boer is projectleider van de Vreun van Fossielvrij Friesland. Werkzaam als energieonjager bij de gemeente Ljouwert en initiator van het Zinnenboordracen. Hij kwam daarnaast op het idee van de Elfwegentocht, maar als finale een fossielvrije recordpoging op de Waardwaai van Drachten naar Ljouwert. 3, 2, 1. Ik vind dit het mooiste in de wereld. Zelf dingen ontwikkelen en testen en in een race laten wat je kan. Gaat het passen? Ja. Dit is eigenlijk de accu waar we sinds 2012 al mee varen en waar alle energie in opslaan wordt. Het is een Lietse accu, want het is een zinnenboordrace. Het is net een accu-race. Dus de kist een Bregen moet er terugkomen en de kist van nog waar nog een stukje varen. Nou, de zinnenpaneel met echt energielevering. 2006 ben wij afgestudeerd en wij zagen de eerste zinnenboordrace in Friesland van hey, dit is innovatief, hier willen wij uw stempel op zetten, wij hebben ideeën en dat willen we tot uiting brengen. Dus mijn oud-klasgenoten in de kroeg zeiden van nou, hier wij er ik wel met wammaten. Dan zeiden ze een goed idee. Dus uiteindelijk hebben wij sponsors gezocht, een stichting in het leven geroepen en we hebben een boot gebouwd. En dat doen we nog steeds eigenlijk met dezelfde groep vrienden. We worden maar gewoon binnen 10 jaar. Drijfveer is altijd techniek west. En ondertussen kom je erachter dat je wat in de wereld voor willen, dat het ik echt kan. Dat net alles is ontmaken en net alle gebaande paden moesten volgen. De kist zelf een keuze maar uitzien wat het was. En nou is het, ik meer de ideologie, wij willen journalisten dat dit kan. Vliegen is fantastisch. Het is een vliegend tapijtje hoe het wetter. En dat je dat zelf regelen kan en dat het zo stil kan, dat is het allermooiste wat ik ooit mooi maken heb. We hebben deze boot die ik in Monaco vaart. En vaart tussen de superjachten, meesten die een helikopter en alles hebben. Maar net dit. En zij verstoken misschien wel 40 liter diesel per uur. En dit is gewoon neutraal. Ja, dat is wel uniek. Ik ben ambtenaar, ik ben beteller op de gemeente Ljouwert. En mensen denken heel vaak dat het ambtenaarbestaan heel saai wezen kan. En mijn broers bevestigen dat ik op elk jerryfeestje, maar het zijn oorgestelde. Ik kan me net een leukere baan voorstellen, want het is zo dynamisch. Het verandert ik heel snel. Als je er binnen ook zinnenboorden, er binnen ook al je auto's op elektrisch, zinnenpanelen die binnen plotseling de normaalste zaak van de wereld. En zij is elk jaar verhoord te werden. Nu is het waterstof bijvoorbeeld weer heel erg op de agenda. 4-wielien kwam dat wordt net voor. En zij er elk jaar komen er nieuwe dingen. En ik beziek je daar een paard in te vinden dat we dat zo slim mogelijk oppakken in Friesland. Daar zijn onze belweg. En voor Maritime Academy, Nederland, de University of Bahrein en our Poles from Pinas. Daar komt op de klauwswik van meteen uit het water.
De eerste race wie uiteindelijk in 2006. Toen dacht ik, hoe organiseer je in godsnaam een zinnenboordrace? Want er bestaan geen zinnenboorden en we hebben nog nooit een race, ik heb nog nooit een race georganiseerd. Dus toen heb ik al je mensen opbellen in Ljouwert, die de Goed Koer van grote bedrijven. Ik zei, ik wil iets organiseren, een race met boten. Wie moet ik halen? En toen kreeg ik 3 keer dezelfde naam, dat was Andries van Weperen. Toen heb ik Andries bellen en toen heb ik hem uitgelegd wat mijn idee weer. En toen zei Andries al vrij gauw, als wij dit willen, dan hebben we iemand nodig die je verstand van heeft en dat is Wubbe Hokkels. Nou, toen is het hele circus eigenlijk op gang gekomen. Sanitaire problemen? Nee, we hebben nog geen probleem, gelukkig niet. En jij dan krijgt als poepenmast. Ja, dat komt straks nog. Ja? Ja. Kun je nog een beetje ophouden? Ja, ik ken ophoren. Ja, ja. Het mooiste van zo'n bootje is, als je die zie je dus zo door het water glijden, dat je realiseert dat het bootje helemaal zelf voor zijn eigen energie zorgt. Gewoon, je heeft dus niks nodig van buiten. Gewoon autonoom. En dat is de natuur. Dat is het echte mooie van de natuur. Ik bedoel, zo wil je zelf eigenlijk ook leven. Als je zelf erop uittrekt, of je wandelt ergens, of je fietst. Je wil gewoon dat je zelf voor je zaakjes kan zorgen. Nu ben we 12 hier verder. En nu staat die race die is volle grote. Het is van de week weer het in Purmerend, het weer in Grains, het is in Ljouwert. Het is haast in Monaco zelfs. En er zijn meer races nu in de wereld. En dat is ooit hier begonnen. En die studenten, dat juist nog steeds. Als er 1 keer een maand in heeft op school, dan gaat er heel vaak maar terug. Die Young Solar ontwikkeling vind ik geweldig voor die studenten van die Technasia, dat die de meiden kennen. En dat ze leren kennen van de jongens van die grote teams. En het heeft altijd zo geweest dat die teams in de paddock elkaar ook enorm helpen als ze een probleem hebben. En dat vind ik hartstikke mooi om te zien. Want de belangrijkste doelstelling van het hele evenement, ja, die wedstrijd is leuk, maar dat is natuurlijk om jonge mensen enthousiast te maken voor duurzame technologie. Dit wordt een belangrijk moment. Nog 30 meter. Dit is een beslissende actie. Misschien wel in het NK. Houdt u in de gaten. Kijk, meteen erin. Een van de teams is natuurlijk Clavis. En Clavis, dat is wel even een hele bijzondere voorbeeld. Maar dat is eigenlijk een bedrijf wat erachter zit, dat is MG Energy Systems. En MG, dat staat voor Mark en Gerard. Die jongens die zijn ooit begonnen op ATS met hun eerste boord. En toen hebben ze al je dingen uitgevoerd, onder andere met accu's. Zij hebben de beste accu's ontwikkelen van alle boorden. En uiteindelijk is zij een bedrijf begonnen in accu's. En nu werk je er haast 24 man. En dat is rechtstreeks ontstaan uit de zinnenboordrace. En uiteindelijk heeft zij een boordmaker die wereldkampioen geworden is. En daarop is er steeds verbetering gewoon. Het zijn weer de eerste die met foils uit het water kwam. Want dan gaat je net meer 20 km per uur, maar dan gaat je in één keer 50 km per uur. Ja, het is wel zo als je met het virus, het zonnebootvirus besmet bent, ja, dan kom je er niet zo snel meer vanaf. Maar dat maakt het ook heel leuk. En je doet het met een team. Je kunt eigenlijk al je techniek en al je ideeën kun je erin kwijt. Met onze energieopslagsystemen zitten we voornamelijk in de maritieme sector. Ja, veel superjachten doen we op dit moment. In Italië zitten we veel. Maar een elektrische bus in Mexico hebben we gedaan. Ja, grote catamarans elektrisch aangedreven met zonnepanelen. Wat eigenlijk een commerciële versie van de zonneboot is. Ja, die steekt nu met dezelfde techniek eigenlijk de oceaan over. Van Europa naar Amerika toe. En dat nu voortvloeit in de commercie. En dat je ook ziet dat het ook gewoon echt kan. En daarvoor was de zonneboot natuurlijk ook altijd bedoeld om te laten zien aan de mensen van wat je met die energie kan doen. Ze gaan nu met 40 km per uur, dames en heren, racen door de grachten. 42 km per uur, 6 inmiddels. 42 km per uur, ik denk voor het laatste. Ja, daar zijn ze al, zeg. Kijk eens, wat een overmacht. Volle bak snelheid, 45 km per uur, dames en heren. Nog sneller dan een speedboot. Hier, Het is nou culturele hartstijd. Nou maar we zien wat de Fries nou hier mama kennen. En
Nu hebben wij deze week de 11 wegentocht. En de 11 wegentocht, dat is een 2 weken lang dat heel Friesland vregen wordt om voor te bewegen zonder fossiele brandstoffen. En eigenlijk is dat een vervolg op de Zinnenboordreis. De 11-wegentocht. Friesland 2 weken zonder een druppel benzine of diesel. Fossielvrij dus. In totaal doen er zo'n 1000 voertuigen mee aan de parade. En 1 elektrisch vliegtuig. En dat allemaal zonder een druppel benzine of diesel. Maar wel alle schone alternatieven natuurlijk. Elektriciteit, blauwe diesel, waterstof, groen gas en de brute kracht van mens en dier. Al die deelnemers moesten zich vanochtend vroeg verzamelen. En in Drachten gingen ze in optocht richting startpunt. Wat ik heel bijzonder vind is al die verschillende soorten voertuigen. Dus een hoop keuzemogelijkheid. Ik zie zelfs vrachtwagens voorbij komen, motoren. Erg leuk. En, maar ook blauwe diesel. Allemaal hele goede manieren om je te verplaatsen. Dus ja, duidelijk dingen aan het veranderen. Bedankt. Tot ziens, succes. Hebben jullie ook last van het lawaai? Top. We gaan hier nu naar de Woudwijk. Daar gaan we ons opstellen. En dan gaan wij een lange rijmaatje en een muziekje bij het wereldrecord verbreken. Want dat gaat over hoeveel auto's staan er op 1 rij achter elkaar elektrische auto's. Een beetje apart wereldrecord natuurlijk, maar leuk om te proberen. Dus er komen nu elektrische auto's achter elkaar, er komen al je biogasauto's, er komen al je auto's op blauwe diesel. Er komen fietsers, er komen skilers, er zijn mensen die zwemmen, er zijn mensen op hinders. Nou, kist het zo gek, maar het is een hele stoet van elektrische boten is er. En dat gaat al in al jou. Dit is weer een motor, een elektrische motor die, van de politie, die rijd ik op elektrische motors. Dus iedereen krijgt een ervaring, praat met mensen die er wat te krijgen hebben. En dit soort dagen die zijn wel belangrijk om mensen in te laten dat het oors kan. En als het juist dat er 600 auto's, misschien wel meer dan 1000 auto's, zonder fossiele brandstoffen achter elkaar rijden, dan denk je al bliksem, dit is een IT. Dus deze 14 dagen hebben we zoveel bekendmaken en zoveel mensen laten dat er een heel soort dingen oors kunnen en nou maar dat hingen blijven. Good morning. Please, may I have your attention? Because I need to ensure everybody's here. A quick roll call. AGH. Thank you. Lavis. Yes. Antwerp. Yes. Thank you. Sunflare. Thank you. We zijn in totaal met 28 teams. En ik denk dat 60-70% wel uit Friesland, of in ieder geval 80% bijna uit Nederland komt. We zijn internationale teams en dat wordt steeds groter. Toen trek je hem weer voor het eerst, dan is het een overweldigende omjouwing. En dan is het pracht en praal en stuurt hij de eigen uit. Dat is misschien een van de rijkste plakken ter wereld. Dat die zich nou onderscheiden van het maat oors. En Prins Albert had ik een foundation om te zeggen van ja, plastic maar doet het wetter wel. En we maken het nou duurzame vormen. Zodat wij ook een toekomst hierheen in Monaco. Maar om hier te wijzen en om te shuntelen dat je op duurzame manieren DCC bevaren kan, ja, dat is daarvoor ben je weer. The sea condition is not necessarily going to be very kind to you guys.
Again, this is the open sea, so that's the game. But please be aware that if you see a big swell coming in from a yacht or from something, remember it's going to bounce back. So pay attention, okay? The start boat will be the Seazen. For those who've been here before as well, it's the small catamaran with the solar panels on top. Once you have started, you can go straight to buoy number 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Okay? The course will be 0.5 nautical miles. De competitie is begonnen tijdens het NK in Akrum. Nou, en vanuit daar zijn we naar Purmerend, naar Grange, naar Loudwest. En dit is eigenlijk de grand finale in de grote prijs van Monaco. En dat gaat om de prijs Jettenhelling, maar ik om het kampioenschap. Daar staan we goed qua punten, maar de race ain't over until it's over. Dus we hadden er een vol vak in. Looks like morning in your eyes, but the clock's held 9:15 for Meneer Hofstra, mag ik u even wat vragen? Hallo. Hoe komt het hier, hè? Ja, ik heb geen idee. Goed zo. Nee, en met hij? Ja, ik is perfect. Is dit een eigen lief? Dit is net een eigen lief, dit is wel een oor niet. Daar zit mijn zoon niet. Hij is wel leer. Hij is heel leer. Hoi, hoi. Hé jongen. Hé, goedemorgen. Geniet, hè? Het is leuk toch, een wereldrecord verbreken met z'n allen. En ons kikkerlandje. Eigenlijk is het nog maar een heel iets ploegje wat bij elkaar komt. Maar dit is wel het begin. Dit is de eerste stien in een vierver en zo komen we steeds verder. Maar nu laten we wel zien dat het echt technisch al mogelijk is. En als je nou net meegaat, dan verlies je Azen de slag. En de bedrijven ook. Als je nou net meegaat, dan doe je Azen gewoon net meer mee. Zo simpel is het. Eén ding is zeker, we moeten van die fossiele brandstoffen, de diesel en benzine, daar mogen we gewoon helemaal van af. Maar dit komt wel, daar ben ik van overtuigd. En dit is een mooi beginnetje. En, ja. Het vervolg, daar ben ik... ja. Nou ja, het vervolg, daar is het eigenlijk voor vanzelfs. Ja. Maar wat is dan het vervolg? Benzine en diesel is out of the question. Ja. Dus wij willen 10.000 auto's meer op het dik hebben voor het jaar 2020 die het fossielvrij binnen. 10.000 in Friesland? In Friesland. Oké, van de... hoeveel zijn er? Zitten er in Friesland? Nou, daar is iets van 200.000 auto's of zo. Dus dat is een heel iets aantal in feite, maar... Nee, oké, maar stap voor stap. Ja. Dus dan komen het zien hier. Ik verwacht je dat als je oer, 8, 9, 10 hier een auto kepest, dan kepest je een elektrische auto. Want dat denk je eerder? Nou, ik denk ik zelf ook eerder. Ja, dat zou wel moeten kunnen, denk ik. De amateuren die ben allemaal afgegeven. Tijdens de race heb ik constant verbinding met Gerard via een telefonische verbinding. Daarmee hoor ik steeds Gerard nou lettend in de gaten hoe het gaat aan boord. De temperaturen van de motor bijvoorbeeld en de temperatuur van de batterij. Daarnaast dan zorg ik hoeveel zinnenergie er binnenkomt en hoeveel energie er nog in de batterij zit. En als we nog genoeg energie hebben om over de binnenstreep in te komen. Nou, en zo wordt dan steeds de strategie erop aanpast, want het waar, het verhoort natuurlijk continu. Als er een wolkje voorbij komt, dan moeten we het even wat rustiger aan doen. En je probeert natuurlijk daar een mooie gemiddelde snelheid uit te halen, maar dat moet af en toe aangepast worden.
We zijn nu denk ik 20 minuten bezig en ja, we hebben nu 7 rondes gedaan. Gaat best goed. We liggen als eerste. We hebben als concurrent TU Delft. Nou, zij doet goed mee. Dus ja, we moeten wel zorgen dat die boot heel blijft. Het is redelijk moeilijk varen hier op de open zee. Behoorlijke golven. Ja, daar moet Gerard goed op anticiperen en de golven lezen. Delft zit nu op 8 en Klavis zit op 9. Dus dat scheelt nu 1 ronde. Nek aan nek, bijna kan je het zeggen. Ze lopen wel wat voor bij Klavis. Maar we zijn al voorbij Dutch en Twente en NHL. Dus het gaat erg goed. Ja. Jij hebt problemen? Oké, race stoppen na 1 uur voor jou. Is there any objections around here to shorten the race? I don't want anyone to be in danger, that's the idea. Begin we weer om. Het is net officieel afgelast, maar de boot moet net in ondergaan. Le 10, il est rentré, non? On a remorqué, il est rentré. 9 et le 7, correct? Le 3. Le 7, le 3 qui est rentré au port. Le 10. De race startte hartstikke mooi. Kalm zee, beetje deining, maar het is perfect. Ik ging er echt super lol in en het donk voortreffelijk. Maar toen pakte de wind en die helemaal nogal stevig gewoon. En Orenboot, ja, die ging ik enorm soort wetter in ze binnen. Dus op een gegeven moment wie het held van het veld afvoert. En daarna voelde ze volle tikkelijk uit dat de race is neutraliseerd op vanaf dat punt. Toen gingen wij de meeste rondjes. Dus het onderdeel hebben we volgens mij de maximale score. Nou, ik ben positief verbaasd eigenlijk. Wat een soort auto's, wat een blije meesken, wat een stilte. En dit is, nou ja, nou ja, stilte, dat is dan ik weer een groot woord, maar het is wel, maar nou is je komt weer al je auto's hoor en juist eigenlijk helemaal niks. Dat vindt iedereen prachtig volgens mij en dat is een ervaring die heeft nog nooit in hand. Dus een nieuwe ervaringen is altijd leuk. Het heeft een heel soort losmaken en nu is het zaak dat we in Friesland die wand ik oppakken om nou vieren te keren. En daar ben we natuurlijk eigenlijk al mee bezig, want we hebben een heel soort partijen. En die zijn onderdeel van de Freunen van Fossielvrij Friesland. Dat is een hele grote club. En die maken zich er ook om in een doelstelling 10.000 auto's extra per dik voor 2020. En dat gaat door green gas, dat gaat door blauwe diesel, dat gaat door elektrisch, dat gaat door waterstof. Ik denk dat het realistisch is, omdat we steeds meer inventiever om ik te zorgen dat de mensen die het moeilijk betalen kennen, dat die ik maar kan kennen. Dan geven we speciale regelinginformatie, want dat is eigenlijk 4 de belangrijkste groep. Dus ik zorg dat wil gebeuren. Want ik jij dat te vaak, dat een zorgkindje is, zeg maar. En gemeenten willen dat het niet opgelost wordt. Dus ik zorg dit in Friesland juist gebeuren en het creëert een hele grote banen. Dat betekent dus dat er in feite van de hele economie is het een hele interessant in de bouw, meer isoleren, meer producten maken, meer huizen bouwen, meer zonnepanelen. Dus dat levert banen op. En op een langere termijn kostenbesparing. Dit zijn al de vrienden van Fossielvrij Friesland. Dus het is gewoon, als het hier niet lukt, dan lukt het helemaal nergens. Het contrast tussen deze boten is natuurlijk enorm. Dit weegt 115 kilo en dat zit uiteindelijk misschien wel op 115 ton. Dit is echt gebouwd om volledig op zonne-energie voor te bewegen. En dat is gebouwd alleen nog eigenlijk maar voor luxe. Maar uiteindelijk komen deze 2 werelden bij elkaar. Zij zullen ik maar de na-energiebron verder matten. En dat is wat wij bewerkstelligen willen. En dat is wat er nou hier gebeurt. En dat is wel mooi om te zien van.
Ik ben klein, zij zijn groot. Maar uiteindelijk, hoe dat wat harder dichter bij elkaar komen dan dat sommige mensen nou misschien doen denken. Good evening everyone. Well, on behalf of the Monaco National Council, I'd like to say that I'm highly proud to see that Monaco welcomes so many young talents to impulse the environmental transition. And my second message, as you all know, His Serene Highness, the Prince Albert II, is highly involved into the environmental transition. And I believe what you've done throughout the last few days and over the course of the entire year, probably a lot more, is key to the environmental transition. So again, congratulations to all of you and thank you very much for being here in Monaco. Now, on the prize giving, the winner is Claptis Energy Solar Boat Team. Net zonder slag of stoot, maar we hebben te pakken. Dat wij als Fries team uiteindelijk met de beker in de in, ja, dat is geweldig.